regel hebben. Een tuintje en nou, minimaal 3 slaapkamers. Liefst 4, maar ja. Maar ik ben toch op kilo's. Dit is jullie slaapkamer? Ja. Ja. Jeetje! Vind je het ook vervelend dat het zo klein is? Nou nee, want ik zit toch alleen maar in de woonkamer dus. En jij, Jorik? Een beetje wel, ja. Ja? Waarom? Want het is gewoon een beetje krap en zo, dus het is niet altijd leuk. Maar jullie hebben het wel gezellig? Ja. Wie is nou in dit hoes, Lanneke? Stond op Marktplaats. Want ik zou naar de woningbouw, maar daar kwam ik er niet in. Omdat er een schuld bij de woningbouw hier. Dus ik kon net via de woningbouw in een huis. En hoe is dat voor jou om eens aan hoes te wennen? Nou, ik ben er nu wel aan gewend, maar in het begin was het wel wennen, maar ja. Iedereen zegt wel altijd, het is hier heel gezellig. Ja. Dus wij zeggen altijd, wij gaan voor de gezelligheid. Maar van hoeveel yield per week mag zo'n nou rondkomen? Van 20 euro. En dan nog 1 keer in de 14 dagen ging ik naar de voedselbank. En dan was alle joen toch een mooi meal. meal. Tafel zetten. Ja. Maar we gooien nooit het ver. We hebben nou de vrienden van Juster hebben terug hebben in een wrap. Dus die worden creatief. Deze is echt vies. Is het het waan? 20 euro in de week? Nou, het is weinig. Ja, Kim moeilijk is het in het waan, want we hebben altijd eten op tafel, maar het is wel moeilijk. Ik word dronken. Ja. Waarom vertelt een leeftijd? Maar of dat eerlijker was. Pardon? Anders heb je een kind van 12 en een kind van 9. Ik heb er niet heel veel last van, want ik kan wel nog gewoon alles. En ik ga ook gewoon met vriendinnen op stap en dat soort dingen, dus... Ik heb er niet heel veel last van, maar... Ja. En wat je moeder zegt is, nou, ik heb daar ook geen, ik schaam me daar niet over. Maar ja, jij wil misschien wel kleding hebben die je, nou, Ja, toch... maar ik werk zelf ook, dus ik kan het ook wel zelf ook betalen als ik het echt nodig heb. Ik denk dat een hele hoop mensen zeggen dat ik verskami. Dat ze zeggen van ja, maar nou, dat wil ik net. Want ik ben net de enige die daar gebruik van maakt. Nee. Zit er bij die, of het er schaamte zitten? Nee. Nee. Nooit. En nog steeds net. Ik ben er heel eerlijk in. Ik ren in een bontjas. In de winter hier een bontjas. Nou, daar rent ze in een bontjas. Ja, ik ren in een bontjas. Maar het is wel voor zo'n van een kringloopwinkel hier. En die broek die aan, die heb ik gekregen. Dan zei ze, ja, doe er een merkbroek aan. Ja, ik heb een merkbroek aan, maar ik heb het wel gekregen. Hoe is Maar ik dat? schaam me er net voor. Maar hoe is het om zo hinkelijk van oren te wezen daarin? Ja, maar ik heb geen keus. Als ik er net eerlijk in ben, dan krijg ik niks. Ik vind het af en toe wel jammer dat ik bijvoorbeeld niet... bijvoorbeeld die schoenen die ik heel graag wil, die zijn best wel duur. Dus daar ben ik zelf ook heel lang voor aan het sparen. En dan vind ik het wel bijvoorbeeld jammer dat mijn moeder die niet kan betalen. Maar dan zorg ik gewoon zelf voor dat ik ze kan krijgen. Ik leer bijvoorbeeld andere kinderen uit mijn klas, die geven ze mijn geld uit. Maar ik denk er eerst nog een keer bij na voordat ik het uitgeef. Wat voor muziek hou je van? Wel moderne muziek. En hoe reist het? Want er is jouw band hier, die willen sporten, die willen... Ja, dat wordt betalen door Stichting in de Eelt. En ik wist niet dat het bestond, maar zij ziet op zwemles, zij ziet al op zwemles eerst in Limburg, want ik had regel dat ze hier komen. Maar dat die 24 euro in de maand. Toen heb ik om in bewind voor de vraag, ja, wie gaat dat betalen? En die had uitgezocht of dat ik in wie dat kon doen, dat wie dan Stichting de Eelt. En er is toen een vrouwtje bij mij thuis geweest. En die zei van, dan mogen de andere kinderen ook wel wat gaan uitzoeken. Dus zij zit op voetbal, hij gaat op gitaarles. Nou, zij weet het nog niet, die wil geloof ik naar de sportschool. En haar zwemles wil vertellen. En daar wil ik de sparhuisjes van betalen. En alle andere dingen op school. Wat betekent het voetbal voor jou? Nou, ik vind het heel leuk om te doen, want ben ik toch nog even buiten en met andere meiden. Want ik zit bij het andere meiden in het team. Dus dat is wel gezellig. En als zij er net winnen? Dan komt de band net sporten. Want dat kan ik net vertellen. Simpel zat. Want dat is je niet, hè? Het gaat keer fjouwer. En je kan wel zeggen, ja, dan was het voetbal, dat kan ik dan vertellen bewijzen van. Ik kan het net vertellen. Maar dan, die oren ben er ik nog.